gewoon gangster. Je bent gewoon gangster toch? Dus je bent van de straat. Buurman! Buurman! Rood shirt, groot schoenen als je lijkt op een clown of een bijna. Bijna. Jullie vragen je af, Timo, wat is dit nou weer? Aangezien Lars zich altijd gedraagt als buurman en ik Lars een keer wil terugpakken en Lars mij altijd een keer wil terugpakken, gaan we het op deze manier doen. Alleen moet ik Lars wel even vragen om toestemming. Yo, vind je het erg als ik jou ga dissen? Kom maar op. Het is buurman tegen buurman. Finish him. Is scheer een van de klussen die je niet goed klaart? Sinds wanneer heeft buurman een volle baard? Of overcompenseren voor die kale plek op je hoofd? Is dat waarom je altijd met een muts rondloopt? Je hebt altijd weg, woont ook op de ongeluksplek. Tegenkneust en je kleine pik is uitgelekt. Hoe doet je vriendin dat? Dat is niet te managen. Ze doet toch alles voor je, kan je dit wel handelen? Je loopt te lullen over mijn hoeveelheid haar. Met 21 speelt een stoppertje, vind ik een beetje raar. Oranje is jouw kleur, maar dat weet iedereen. Elke dag hetzelfde liedje, leef jij onder een steen. Je praat enorm veel over de inhoud van mijn broek. Heb je je video's gezien, je bent toch echt een open boek. Je woont op nummer 12, hoe heb je dat zo uitgekozen? Want mentaal ben je ook 12 en elke dag aan het staat lozen. Ik speel verstoppertje samen met jouw abonnees. Waar zijn je views, buurman? Niemand die dat weet. Je kwam met flipflop, maar je bent een flipflop. Niemand weet dat jij dat stomme dansje verzond. Je komt met Sunnyside op, maar je brengt mij down. Rood shirt, te grote schoenen, als je lijkt op een klas. Of een te lange Jake Paul, je bent net zo kut. Zoals je tattoos op je lichaam, gast, what the fuck. Heb je nou serieus boas op je been? En onhandig dat je bent, je slaat geen spijkers met koppen. Heerlijk om buurman te dissen, ik kan nu al niet meer stoppen. Ayato, ayato, je woordenschat is niet breed. Kom even Engels praten, buurman, dat is not very great. Deze buurman wat geld en hij heeft alles voor je over. Je zelfs deze district, maar dus niet zoveel beloven. En die lijns van jou, ga je nog vragen om een like? Altijd iemands hulp nodig, stuur je woorden maar naar Mike. Wie heeft gewonnen? Laat het weten in de reacties. En voor nog een red battle met Timo en Lars, check het YouTube kanaal Deze Plek. Oh ja, en shout-out naar Mike voor het schrijven van mijn tekst. Heb je niet zelf geschreven, hè? Nee, maar ik heb jou wel gedist.